Bijna 10 jaar na zijn dood krijgt de Dordtse dichter Jan Eikelboom een straatnaam naar zich vernoemd. Het gaat om het steegje tussen de Museumstraat en het Stek. Ja, dit wordt het steegje. Dit prachtige steegje wordt op 8 september formeel het Jan Eikelboomsteegje. Want? Jan was natuurlijk een heel groot dichter. Hij was stadsdichter. Hij heeft heel veel voor de stad betekend. Maar niet alleen voor de stad. Hij was ook landelijk was hij heel belangrijk. Toch een groot, voornaam dichter, schrijver. Wat ook belangrijk is dat hij ook voor het Dordrechts Museum heel veel heeft betekend. Vandaar deze plek. Vandaar deze plek, want heel veel mensen gaan zich dat natuurlijk afvragen, waarom hier? Het lijkt een beetje een achterafsteegje. Nou, ik wou het net zeggen. De Jan Eikelboom Boulevard, dat had volgens mij beter geweest. Eigenlijk niet hoor, want het steegje is echt gekozen van in samenspraak met zijn familie. En die vinden ook van, ja, Jan die hield niet van gewichtdoenerij, was heel bescheiden van aard. Dus het steegje past bij hem en ook omdat het grenst aan het Dordrechts Museum. Veel dichtregels van Eikelboom zijn al lange tijd zichtbaar in Dordrecht. Ja, op heel veel plekken. Wat bijvoorbeeld heel bekend is en wat iedere Dordtenaar wel kent, is het Damiatenbolwerk. Met de dichtregel, wat blijft komt nooit terug. En dan hebben we natuurlijk ook de Spoortunnel, waar een heel mooi gedicht van Jan in tegels is verwerkt. Hier baant de laan zich onder het spoor een weg. Ja, en dan hebben we natuurlijk hier in de tuin van het Dordrechts Museum een prachtig gedicht hier achter mij. Nou, bezoekers van het museum zullen dit gedicht zeker kennen. En zo hebben we op nog veel meer plekken in de stad prachtige gedichten van Jan. Dus hij wordt al geëerd, maar nog niet met een steegje.